Goeie, ik ben Jelle. En Joert is een hele speciale dag, want Joert heb ik al hier leuke muzikanten op bezoek. Op visite, wat ik steeds zeg. Die mij doggen om Lied 2024. Na een kwart praatje van de voorzitter Nou, applaus voor Pieter even. wie het tijd van de eerste workshop. De 10 TikTok tips van Jelle Broersma. Shinlittenwol, Shinwol. Oh Jelle, wel op die staveling letten. Hier en daar wat limmens wiezen. En ook al heb ik even gaan zitten. Na dit daverende succes weer tijd voor lunch. Je bent wel lekker. Om daarna naar boven te gaan om die verske jaren te litten. Nee, is niet. Jazeker. En Janneke en Marcel die harkten scherper als een hond met honger. Vind wij heel leuk, vind je misschien al net heel leuk. Naar boven en ze doen ook alle versjes hier dit. En ik heb ook weer versjes hier, maar ze zijn al hier prachtig. Dus alle bands hebben hun versjes litten om een, nou ja, net echt een jury, maar wat is je rol dan vol, Marcel? Nee, wat doe je maar, Marcel? Ja, nou ja, wie leren hier ook een soort. We leren sowieso dat er een heel soort goede freestylige muziek bijkaam is. Ja. Dat het niveau, dat ik het een beetje onderschat hier. Ja. Ik zie die filmpjes wel zien en dan bleven ze het live hier. En dan denk je ook, oké. Ja. Ik zie het meestal even naar beneden te zien om het even te jaren. We zijn heel waar zitten, maar we gingen van de midden nog wel. Het is een soort verlopend buffet hier. En Ja, ze komen er ook iedereen die denkt, dit kan broeken, dat kan broeken van het buffet, die neemt het maar naar huis hopelijk. Nou, bedankt Marcel en Janneke voor je bijdrage. Nou, ik ga naar beneden, want ik heb het van alles. En dan sturen we ze extra naar boven voor Janneke en Marcel en tips. En ja, onderaan in de kroeg werd er gewoon een heel nightlief bedacht. Een meer skippelijk nummer. Uit het neerdwaaien. Fantastisch om te zien hoe deze groep hier werkt. De wielsten dus beneden het skreunwet om een versje die alle liederartiesten 2024 together maatje. Binnen Janneke en Marcel Babbe bezig maar ja, elke act een beetje wichtige tips te Jan. Ja, hoe een versje. Onder wielers bracht ik drop en thee. Zo had ik de keukens een beetje vriendelijk. Want ze ben streng, hè? Janneke, wat is nou de beste tip die je gegeven hebt vanuit Mijn beste tip, ja. mond houden. Mond houden. Laat die droom van, nee. Ja, mijn meisje er gewoon een mooi feestje van. En dan lekker in een ding, weet je, goed in binnen en geniet ervan. Wie een dag van muziek, ideeën, feedback, maar vooral een soort willen. En elke keer geef mij een grote glimlach naar huis. En dat belooft wat voor 11 september in de neushoorn in Jouwert. De grote show van Liert. De kroeg is weer leeg. De mensen zijn voort, de artiesten zijn voort, de coaches zijn voort. Het is een prachtige dag. Met zakken leuke muzikanten die zo leuk hier werken. En die maken ze gewoon een hele vette show van op 11 september. En ik in er zeker hinnen. Ik zwaai de laatste minuut. Later. Hoi.